Goedemorgen, het wie nog een aardige dag, maar we hier toch wel een soort bewolking en de voel ik uit en droog aan liet buik uit. Maar het waar voor het weekend is nog een stuk minder. We beginnen eerst even naar Joene vannacht. Joene vannacht bloot het denk ik het meest droog, maar nog een paar opklarings en temperaturen die zakje ons aan 13 graden. Daarbij is de wind matig, want vrij krachtig of krachtig. In het waardgebied dan een windkracht 6 uit het noordwesten. En ook morgen komt die wind uit het westen naar het noordwesten, maar die wordt nog een stuk steviger, want er komt een krachtige harde wind te staan en betiden stormig in het waardgebied, maar windstjerten in de hele provincie, mogelijk rond 80 km per uur. Dus een waarschuwing voor zelfs voor de watersport. Het begint al gauw in de maandtijd te regenen en als het dan één keer begint, dan regent het echt goed terug. Ik verwacht je rond snijnt morgen 30 mm op sommige plekken en in het waardgebied kan wel 40 mm vallen. De temperaturen dan echt net al te hoog vanzelf, een graad of 16. Dan sneeuw. Ik dan eigenlijk een kopie van sneeuw en al je regenwetter en ik een temperatuur van 16 graden. Het enige verschil is de wind. Die houdt een wat del, maar die is nog altijd matig en krachtig. Die krijgt fjouwer om het zuis en ik uit het westen om het noordwesten. Nou ja, dan het fruitzucht, dat ziet er dan te staren gewoon toch wel wat beter uit. Men je nog wel een regendag, maar net zo volle regen meer, echt wel wat droege momenten. En een temperatuur van 17 of 18 graden. De wind die bloot om de weken wel noordwestelijk, maar die houdt hem echt wat del. En die wordt zwak tot matig op dinsdag en woensdag en donderdag. En dan hebben we een beetje een watertype wat we de oude dagen action hebben. Dus rond de vaderzinnen komt er wel. Er zijn droge momenten en uit en terug komt er eens een bui. De temperatuur gaat in elk geval wel omhoog. Want na het jestige weekend van de komende dagen, dus 15, 16 graden, gaat de temperatuur rond het eind van de week al op naar 19 of 20 graden. Nog een hoffelijk weekend.